is 12 uur nu en ben jij nu jarig. Hey. Moeten we even een liedje zingen, hè? En dan zingen we dan... Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Charlie. Happy birthday to you. Nou, nog een keer, dan kan je het even opnemen. Ja, heb je het op de camera? Oké, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Charlie. Happy birthday to you. Hou van jou. Zo, en nou nooit meer zeiken, hè?